Hallo, dit is Lisette Anne en in deze korte video ga ik uitleggen wat IET is, oftewel Integrated Energy Therapy. Een healing systeem van healen met engelen waarin ik les geef. Er zijn vier niveaus. Eerste niveau is een basic niveau of een basisniveau. Tweede niveau is een tussenliggend of een intermediate niveau. En het derde niveau, dat is een advanced of vergevorderd niveau. En het vierde niveau is de master waarin ik zelf geen les geef. Ik ben een master instructor. Dat betekent dat ik les kan geven in 1, 2 en 3. In IET voor kinderen en IET voor dieren en de healing angels. Maar ik wil graag eventjes in dit filmpje uitleggen wat IET nou eigenlijk is en wat je ermee kunt. Op het lichaam zijn er verschillende punten waarbij negatieve emoties, negatieve blokkades opgeslagen kunnen zijn. Door middel van een bepaalde techniek bij elk niveau, dus op dag 1 bij basis, op dag 2 bij intermediate en op dag 3 bij advanced, krijg je een inwijding. Ongeveer zoals bij Reiki, maar dan net iets anders. Wat bij IET een inwijding voor krijgt, ook natuurlijk om dat energetische kanaal, het Kundalini-kanaal schoon te maken en op te schonen. Maar met name om jou uit te laten leiden, te verbinden met de engelenenergie, je handen magnetisch te maken als het ware, waardoor je door middel van de punten, bepaalde punten op het lichaam aanraken, de negatieve emoties weghaalt uit het lichaam en daarvoor een positieve tegenhanger voor in de plaats terugzet. Bijvoorbeeld op het voorhoofd heb je de negatieve emotie wantrouwen. Je haalt wantrouwen weg en je plaatst het voor vertrouwen voor in de plaats terug. Op de schouders heb je de moeten zitten. Alles wat je van jezelf moet, van een ander moet. Je haalt de moeten weg en je krijgt de vrijheid voor in de plaats terug. Op het hart, daar kan liefdesverdriet, pijn en verraad zitten. Dat haal je weg en daar plaats je liefde voor in de plaats terug. Waarom zijn er nou drie niveaus? Nou, bij het basisniveau werk je voornamelijk met het fysieke lichaam, met de fysieke klachten die je weghaalt. En een heel klein beetje van het emotionele gedeelte. Bij het intermediate niveau, of het tussenliggend niveau, dan ga je dus ook met de lagen werken die om je lichaam heen zitten. Dus dan werk je met je fysieke lichaam, met je emotionele laag, je mentale laag en je karmische spirituele laag. En dat betekent je vorige levens. Dus wat is er nou mooier dan dat je een healing systeem hebt, terwijl je met hele liefdevolle, warme engelen werkt, waarbij de negatieve emoties verwijderd worden uit al die energielichamen en vervangen worden door de positieve tegenhanger. Het kan echt ontzettend opruimen. En het derde niveau, en dan wordt het nog leuker, is dat je actief gaat manifesteren. Je hebt, als het goed is, heb je hier al heel veel ellende mee opgeruimd. Je hebt je al helemaal opgeschoond. En dan komt ook nog eens, als de kers op de slagroomtaart, komt het derde niveau. En dan krijg je trouwens ook nog beentechnieken en armtechnieken krijg je erbij. En dan ga je actief manifesteren. Je dient eerst met IET Basic en IET Intermediate rommel op te ruimen, dan ben je schoon, dan ben je als het ware een blank canvas en dan gaan we met dat canvas aan de slag om het voor jou perfecte leven te creëren, om jouw wensen en jouw dromen uit te doen laten komen. Dan gaan we een hartnet uitwerpen, een soort vissersnet, we gaan visieborden maken, we gaan jouw wensen en je dromen actief naar jou toe trekken en we gaan het ook echt verankeren in moeder aarde. Want als je alleen maar hier blijft met een idee, dan blijft het hier boven je. Ben je het alleen maar aan het bedenken, blijf je in dit gedeelte, dan wordt het ook niks. Je dient ook je hart toe te voegen. Maar ja, alleen aan je hoofd en aan je hart heb je niks. Je moet ook je buikgevoel erbij hebben. Je moet het ook, want met je buik ga je creëren. En dan gaan wij met IET nog een stapje verder. Dan ga je vanuit je buik, trek je de energie de grond in, om op die manier wat jij wil, jouw wensen en dromen te verankeren. En tot slot, aan het einde van de les, gaan we dat ook nog met een hartegolf gaan we dat neerzetten. En dan veranker je echt je wensen en je dromen in moeder aarde. Dus het is een heel compleet traject van fysieke klachten weghalen, emotionele klachten weghalen, mentale klachten weghalen, je vorige levens opschonen. En dan, als je dat allemaal hebt gedaan, dan ga jij jouw toekomstige leven, jouw nu leven en jouw droomleven creëren. Dus
Ik zou zeggen, heb je hier behoefte aan? Kijk dan wanneer ik een IET-les geef. Je bent van harte welkom. Het is een fantastisch systeem om te ontvangen. Je kunt gelijk na de eerste les op afstand behandelen. In tegenstelling tot Reiki. Dan heb je Reiki 2 nodig om op afstand te behandelen. Meteen bij het basisniveau kun je op afstand behandelen. Heb jij een praktijk en heb je zoiets van, oh, ik kan nog wel iets toevoegen voor mijn klanten. Mijn klanten willen nog iets meer. Of ga jij je praktijk oprichten. Denk dan aan IET. Het is echt een fantastisch systeem. En je klanten zullen jou er echt heel erg dankbaar voor zijn. Dit was Lisette Anna. En ik hoop je snel te zien. www.lisetteanna.com. Bye bye!